Er is een akkoord door de eurocrisis. Griekenland is voor eerst redden en er is flink wat geld in het Europese noodfonds bijkomen. Studenten economie op de Stenden Squallen missen neer van de economische ontwikkelings. We want to maintain the European Union. We have to save every single country, otherwise the people lose trust in the banks, and then they will run to the banks, get their money, and then there is no availability of credits anymore. Ik denk dat Jotterdam steeds meer jongeren, ik ervaren, en ik zelf tenminste wel, dat de Europese Unie een heel soort voordelen heeft. Maar die voordelen kunnen wij gewoon volle verder komen nou, mijn baan, mijn werk, maar alles gewoon. Dat het gewoon net meer zonder kinderen als het ware. Bij Stenden vernemen ze meer belangstelling voor economische opleidings. Dikwijls bij de International Business and Management Studies. De vraag is of er meer economiestudenten binnen troch de crisis. Ik denk het zeker wel, maar met name ook vanwege alle media-aandacht. Dat studenten of aankomende studenten ook zien van hé, er gebeurt wel heel veel in de internationale setting. Dat is eigenlijk wel een heel interessant veld om in aan het werk te gaan later. Ook bij de NHL vernamen ze vorig jaar al meer interesse in economische opleidings, maar ook in bestuurskunde. Deze groei is dit jaar terugzetten. Als de studenten het voor het seizoen hielden, dan wisten ze het wel. Maar de Europese Unie is gewoon de moeilijkheid gewoon dat er zoveel landen binnen. En elk land wil wat te seizoen hebben. En ja, ze hebben er ooit verkeers om het te dwan. En ik vind je hebt het ook verkeers, dus dan moet ik trots zetten. I think there should be one or two main states or main countries who make the decisions with the most powerful economy, and then the other peoples have to follow. Meer autoriteiten aanschouwen ik op Europa, want we kunnen het hier net meer alleenig, dat is wel zeker.